Welcome Tweelingen. Bedankt voor de terugkomst. Het is de maand van december. We gaan het even december even bekijken. Twee eerste week van december hebben je mee te maken met de vuur-energie. Het is die energie van boodschap en oviosus. Derde week en vierde week, het is die energie van de harde. Daar heb je mee te maken met de energie en de frequentie van de Stenbosch mensen. Nou, je hebt feestje, mogelijkheden, delightful en vrijheid. Oké, dus dat is zeer positief. In de eerste weken, het tower moment, een eind, some sort of a connection, have mee te maken. Voor sommigen van jullie beslissen collaboration met vrienden of familie te beëindigen. Oké. Dat komt op. En dan iets van geld. Als je het geld uitgeleend of zo. Geld komt binnen. A corporation institution gaat een excuses aanboden aan een family. Jullie tweeling uit de achtergekomen. Wat was gebeurd met de family. En a corporation institution gaat excuses aanboden. Mogelijkheid, de tweede week met mogelijkheid en nieuwe kans komt binnen voor jullie wanneer het komt de financiële stability, misschien een extra bonus wordt uitbetalen, dat soort dingen. Mensen nou recognize dat de visgrave of Scorpion is misschien dat jullie tweeling is in een relatie of getrouwd met een visgrave of Scorpion. Deze huwelijk of contract wordt gecanceld vanwege dat mensen recognize dat deze persoon formateer some sort of collaboration and created some sort of illusion. This is a young visgrave or Scorpion person. Sommige van jullie tweeling leven met deze persoon. Een family wordt gecompenseerd voor iets. Jullie tweeling kunnen recognize wat is gebeurd, wat een jonge dame heeft gedaan tegen een family. En jullie gaan zorgen dat compensatie komt in. Geen goede nieuws voor een Leo-vrouw en haar familie. Vanwege dat een Leo-vrouw nu kom achter en recognize some sort of commitment komt tot een einde. Het kan overheid instances, some sort of a contractual agreement, vergunning of zo. Een eind is hier vanwege dat jullie tweeling kunnen some sort of a problematic situatie heeft als je moeder is een Leo of je bent connected met een Leo of een boodschatter. U en je moeder kunnen in some sort of a problemen terechtkomen met authority. Dan begrijpen wij de vierde week. De vierde week is vrijheid. Vrijheid van some sort of conflicten. Vrijheid van some sort of a issue en situatie dat is gespeeld. Vrijheid met een problematische situatie. Jullie mannen nou komen achter en recognize dat een jonge dame dat je bent getrouwd of in some sort of a relatie is niet boven water. Heel veel van jullie tweeling dat hebben kinderen, dat is visgrave of Scorpion, ramli of boodschatten, stiermaker of stenbok, some sort of a family issue, kom op waar daar komt conflict thuis, misschien de politie wordt gebeld omdat het is in de vierde huis. Dus dames en heren, pas hier op, oké? Pas op voor wat hier gebeurt. Oké, we gaan even bekijken. Dus feestje, misschien is feestje op de workfloor, dat soort van situatie. Komt op, dat is goed. Nummer 77 is die energie voor jullie in de eerste week. Mogelijkheid, als je bent op zoek naar meer mogelijkheid om geld te verdienen, je krijgt goede ideeën en daar ga je aan werken. Delightfulness is that mensen in a corporation institution now recognize what a layer of a boodschapper person heeft gedaan. Geen goede nieuws voor deze persoon. Een institution is nou achtergekomen wat deze vrouw heeft gedaan. Een ramli of boodschapper person. Vrijheid, je wordt vrijheid van some sort of a conflict, some sort of a ruse, some sort of a conflict. Je wordt vrijheid daarvan. En je gaat jezelf bevrijden
van een situatie, oké? Dus als we kijken de eerste huis, het oude moment met sommige van jullie, het oude moment met een family lid of zo, het oude moment met de vrienden of kennis, omdat je komt achter iets voor jezelf en je recognize iets that was niet van toepassing, niet positive uitgekomen, oké? De energie van de huis, mensen nou recognize, een bank financial institution kunnen achterkomen en zie iets over als je had geld verloren of dat soort of ding, of geld surrounding your house of dat soort of ding, dat mensen kun je best wel oplichten, heleboel geld, oké? Nou, we gaan even kijken, omdat de corporation institution is in de derde huis. De derde huis is de huis van jullie tweeling. En de negende huis. Dus we gaan even kijken in deze situatie. Wat moeten wij weten over deze Leo en deze boodschappenvrouw? Oh ja. Oké. Dus geen goede nieuws voor een Leo of een boodschatter. Omdat de corporation institution nou recognize dat deze Leo of boodschapper person is niet de eigenaar van some sort of a overheid institution contractual agreement. Mensen nou recognize dat deze Leo of boodschapper vrouw have gezegd dat die is connected of is family of family lid na een stiermaker of stenbock person. En mensen recognize het is niet waar. Dus hier de energie, deze vrouw zegt dat zij is de kind of zo van een stiermaker of stenbock person. En mensen recognize, nee. En de vrouw heeft één kind, is een son. Zij zelf is één kind. Dus mensen recognize dat jullie tweeling en je moeder, dat is een Leo of een boodschapper uit gelegen en bedrieger en gebruiken de data en informatie van een stenbockvrouw en zegt dat jullie waren familieleden. En nou, een corporation institution is nou gaan uitzoeken en recognize dat het is niet waar. Jullie zijn niet familielid van deze persoon. Het is niet je zus. Dus jullie tweeling, en het is zoiets als deze Leo, Ramli of boodschapper person zegt, ja, jullie zijn zus, omdat de twee van bokken komen op en de mensen recognize, nee. Deze stenbock vrouw heeft geen zus, heeft geen broer of zus. Deze stenbock vrouw is een enige kind en die nou recognize dat dit was niet waar. Dus is een situatie waar jullie tweeling is connected door a boodschapper person en a Leo person. En deze boodschapper Leo person in a corporation institution now recognize en dat deze mensen had jullie geholpen om some sort of a documentatie, overheid documentatie te geven door de verbruiker van een stenbock vrouw. En mensen recognize, jullie zijn geen familielid, het is niet je zus. De vrouw is niet van op de hoogte wie jullie zijn. De corporation now recognize wat deze Leo-vrouw, wat is je moeder of je is een Leo-vrouw of een boodschappervrouw, wat een Leo en een boodschappervrouw heeft gedaan. De corporation institution now recognize, het is niet waar. Het is geen familielid. De vrouw is niet van op de hoogte wie jullie zijn. En de corporation institution now recognize dat deze stenbockvrouw data en informatie was verbruikt door jullie en je family. En nou die step in. Dus ik zie huge succes omdat mensen nou recognize wat een crave heeft gedaan. De geheim van een crave is nou out. Mensen nou recognize dat een crave is geen relative. Mensen recognize dat jullie tweeling, Leo, en jullie tweeling en Leo hebben documentatie en informatie over een stenbockvrouw en haar kind. Dus nu een onderzoek is nou geplaatst. Ja, een onderzoek is nou geplaatst. En mensen nou recognize wat een Libran heeft gedaan. Een Libran in een corporation institution is gepakt
om data en informatie aan jullie tweeling te geven. Dat was voor een Steenbok-vrouw. Deze Steenbok-vrouw is 50 jaar en ouder. En mensen dan recognize dat een Leo, jullie tweeling, en een boodschapperson gebruikte data en informatie van deze Steenbok-vrouw en haar family informatie. Dus een weeskalvrouw wordt gepakt. Een weeskalvrouw in een corporation institution wordt gepakt voor de dader. Een weeskalvrouw, mensen dan recognize wat deze weeskalvrouw heeft gedaan. Dat deze weeskalvrouw had jullie tweeling documentatie en informatie van een Steenbok-vrouw huis aan jullie gegeven. En de corporation institution is nou achtergekomen dat de vrouw had gewerkt daar en vraagt voor een werkvergunning. Een vraag voor een werkverklaring. En deze weeskalvrouw kopieerde de documentatie en gaf het aan jullie tweeling. En zodra deze vrouw, deze Steenbok-vrouw, data en informatie had jullie gekregen door een weeskalvrouw in een corporation institution. En ik zie dat een huge onderzoek is geplaatst. Hoe komen zoveel mensen aan een Steenbok-vrouw data en informatie en die nou recognize dat een boodschappervrouw en een weeskalvrouw had documentatie en informatie aan jullie tweeling gegeven. Dat is voor een oude Steenbok-vrouw en haar familie. Dames en heren, deze dingen gebeuren zo vaak dat je wil niet snappen dat mensen kan zo hatige, zulke dingen doen bij een ander. Zonder om te even nadenken, hey, ik heb kinderen, ik zal dat niet willen voor mijn kinderen, oké? Dus problematische situatie komt thuis als je moeder is een weeskalvrouw en haar man is in een heleboel problemen. Mensen is van op de hoogte. Ik zie dat sommige van jullie overkomt deze problemen. Maar als je moeder is jullie, jullie tweelingvrouw, dat heeft documentatie en informatie of iemand anders huis. Een onderzoek wordt geplaatst en de mensen gaan nou achterkomen hoe kom je aan dat documentatie. En die recognize dat die vrouw was niet van op de hoogte dat jij gedragen haar huis, informatie en documentatie. En die gaat richting en terug naar de oude werkgever van de Steenbok-vrouw. En die recognize dat een weeskalvrouw in dat corporation institution is degene dat gaf jullie tweelingvrouw de documentatie en informatie van deze vrouw. Ik zie politie. Sommige van jullie komen in aanraking met politie. Een corporation institution die gaat nou achterkomen hoe jullie tweelingvrouw komt met documentatie en informatie van deze vrouw en haar informatie. En die gaat echt terug gaan bekijken wie heeft deze informatie geaccess. En die gaat even de persoon pakken wie heeft het gedaan. Oké. Als geld was uit voor jou, als je had geld uitgeleend aan vrienden en kennis, deze geld komt terug, oké? Het is zo, het is sommige van jullie tweelingen had geld geleend of uit aan mensen, deze geld komt terug. In de zeshuis is het dagelijks leven. Heel veel van jullie tweeling komen achter dat een jong visgreep of scorpion is falsita. Falsita, dat betekent dat deze persoon is vals, leugenaar, die heeft dingen gedaan, niet een oprecht persoon. Deze persoon, en een touwmoment komt voor deze persoon. Misschien het is iemand dat je bent getrouwd met, want ik zie de energie van commitment. Misschien is iemand dat je woont samen met, maar falsita. Deze vrouw wordt opgepakt en gezien als falsita om geld te nemen door de verbruiken van family data en informatie. Dit is in je zeshuis, dus je kan co-werken, ik ken iemand dat je samenwonen met, ik ken je vrouw of je man. Maar this come out. This is a young fish grave of scorpion person falsita. En dat is in de zeshuis. Dus je kan een co-worker of een collega of iemand dat je is een oostgenoot of je bent getrouwd of een relatie met deze persoon.
In de zevende house, als je bent in een relatie met een rammelige of boodschap person, je komt achter. Deze man nou recognize dat je bent achtergekomen dat hij have some sort of affair of deze man, je komt achter dat deze man is getrouwd. Dus deze man nou zit zorgen te maken omdat deze man nou recognize dat je bent achtergekomen dat hij of zij sprak de waarheid niet. En dat was een derde partij. Dus als je bent getrouwd of samenwonen, je komt achter dat je partner weet dat je weet dat er was een derde partij. En je partner is zoiets als deze persoon zit je tegen te werken. En deze persoon wil nou some sort of a contact hebben met deze persoon. Maar deze persoon is zoiets als nee, ik wil geen contact met jou, oké? Dus het is zoiets als sommige van jullie tweeling gaat achterkomen en recognize dat je partner is niet eerlijk en oprecht en je gaat dat best wel zien voor jezelf. Dus ik zie dat heel veel van jullie, als je bent getrouwd of je bent in een relatie of je hebt an affair of that sort of a situation met iemand, je komt achter dat deze man geen stabiel. Deze man is niet stabiel. Deze man heeft geen huis of zo. Deze man heeft geen verblijfplaats. Oké? Iets over iemand dat je zit om te zien nou, dat jullie tweeling daar achter komen over deze persoon. Oké? Dat hij heeft geen echte verblijfplaats. En het komt best wel uit. Het is iemand dat jullie zien. Echt mensen die samenwonen of getrouwd, je komt achter dat je partner have an affair with a man of vrouw, it is here. Okay? A corporation institution gaat je excuses aanboden aan iemand vanwege dat jullie tweeling kunnen achterkomen wat een young visgrave of scorpion en haar moeder, dat is Elia, heeft gedaan. A corporation institution gaat nou echt achterkomen en excuses aanboden aan een Stenbock family, omdat die nou recognize wat een young visgrave of scorpion person heeft gedaan met de Stenbock family, oké? Ik zie dat jullie tweeling gaat even keihard werken om een Stenbock family terug te zoals een Stenbock family door sommige van jullie tweelingen, zoals als jullie tweeling recognize dat je buitenlandse partner had iets gedaan met een kennis van jou, dat is Stenbock. Een Stenbock family was tegengehoord work door een young visgrave of scorpion person vanuit het buitenland. En die mensen nou recognize dat deze is een fraud and a false person. Deze young visgrave of scorpion moeder is een Leo. Hoe hun is in Nederland terechtgekomen of in Europa terechtgekomen onder iemand anders data en informatie, Stenbock family informatie. En nou de overheid of zo is nou achtergekomen wat is gebeurd bij deze familie. Omdat is die Stenbock vrouw, kind is vermist. En de Stenbock vrouw heeft meerdere instituten of afgevraagd. Kan je alsjeblieft even kijken. En jullie tweeling mannen is zoiets als Jezus. Ja, maar en jullie tweeling man gaat recognize. Ja, dat was een goede kennis van mij. We wonen samen. En deze jong buitenlandse vrouw heeft de data en informatie van je beste vriendin en haar family informatie en gaf het en verbruik ik. En die familie van deze, en daarom is Falsita, omdat jullie tweelingman is getrouwd met deze persoon. En nou ga je echt achterkomen wat deze jonge dame en haar moeder, dat is Alia, wat de mensen hebben gedaan. Omdat de original documentatie en data is opgekomen boven en mensen nou recognizen dat een Stenbock family was tegengewerkt door deze valse buitenlandse vrouw en haar moeder.
En het is een situatie dat jullie tweeling woont samen met deze Stenbok-vrouw en is van op de hoogte wie deze Stenbok-vrouw. En dan je komt achter dat de Stenbok-vrouw kind is vermist, omdat je vrouw wil niet dat je het contact met de Stenbok-vrouw, omdat je vrouw zat met haar moeder, de Stenbok-vrouw, family data en informatie te verbruiken. En je gaat nou achterkomen door some sort of onderzoek waar police is intervene en recognize wat is gebeurd. Dat deze Stenbok-vrouw en haar family data was door meerdere mensen verbruikt. En mensen gaan nou recognize dat de moeder leeft onder iemand anders naam dat is dood. Het is zo, het says, this person was je beste vriendin. De moeder is dood en je vriendin, je vrouw of je vriendin, whatever, omdat mensen recognize dat deze person is a fraud and false, okay? So huwelijk is nou over en ik zie dat je wordt blij dat deze huwelijk en deze contract is over, want je recognize dat je vrouw is falsita. En je bent blij dat je bent los van deze false family. Omdat deze false family mastermind een plan en gebruik informatie van andere mensen om in Nederland terecht te komen. En je bent daar betrokken in vanwege dat de informatie was van je computer weggehaald. En deze mensen zitten in een criminal organisatie dat access mensen data en informatie. En nou alles komt paaltje voor paaltje boven. En je snapt wat die vrouw heeft gedaan. Voor sommige van jullie, daar is een situatie waar sommige van jullie had gehoopt voor some sort of a new start. This is in the 12th house. Een karmatic situatie is nou eindelijk over. Het is zo, het is jullie tweelingen had some sort of a karma met iemand. Deze vrouw komt terug om some sort of a new start. Of jullie tweelingvrouw with some sort of a new start. Maar het gaat niet lukken omdat het was karma. Dus karma is now over. Okay, whatever the issue en de situatie is, this karma is now over. Dus een excuses wordt gedaan tekenen on the family. Want mensen nou recognize waarom een vrouw is zo in zichzelf. Waarom een vrouw sloot iedereen af. Sommige van jullie tweelingman is nou achtergekomen dat door jou en informatie dat was aan je computer over je beste vriendin of zo, was door een criminal organisatie van je computer gebruikt door je vrouw en haar moeder. En nou mensen put de puzzel samen en zo komt jullie tweelingman uit some soort van problemen. Maar ik zie dat jullie tweelingman wordt zo blij om even weg van de family. Want het is zoiets als je recognize en je begint. Het is zoiets als een sluis was over je ogen. En dat was dingen dat je ziet en je denkt, ja, dat kan niet. En de mensen praten je in dat, ja, er is niks aan de hand. En nou voor jezelf heb je nou goed gezien. Voor de rest is dat heel veel van jullie je behind some sort of a contact network met geld of some sort of a investment of zo. Je gaat het laten liggen. Dames en heren, het is best wel een goede man. Pas op voor een coworker of een collega. Dat is een fiscal Scorpion. Een weeskal wordt gepakt. De politie is aan een weeskal-vrouw. De politie recognize dat de weeskal-vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Data en informatie afgeleverd aan iemand anders. Dat was niet van te passen. Some sort of a new start dat sommige van jullie vrouw wil. Het gaat niet lukken. Laat me liggen. Ik wens je een zeer fijne maand. Namaste.